We zijn hier vandaag op de kerstmarkt in Vaassen. Het is vandaag zaterdag. Het weer is ons erg goed gezind. Heerlijk zonnetje erbij. Vaassen actief laat je zien wat hier allemaal te doen is en te beleven. Veel plezier met kijken. De sfeer natuurlijk, ja toch, de kerstsfeer. Dat is sowieso belangrijk. En de mensen die je soms ontmoet, ja, dat is belangrijk, ja. Als je hier nou zo rondloopt, wat doet dat dan met je? Een beetje trots gevoel heb ik eigenlijk wel, hè? Want het is toch een Vaassens iets. Heel veel mensen uit de omgeving natuurlijk die hier komen, maar ook vooral eigenlijk 150 vrijwilligers van de kerstmarkt, 100 vrijwilligers van ons die hier aan meewerken. Ja, dan voel je wel trots. Hoe de mensen het allemaal voor elkaar krijgen om het allemaal toch weer in te richten. De vrijwilligers, die moeten we echt in de zonnetje zetten. Want als je kijkt, dit is geen professionele markt. Het is voor de gemeenschap, door de gemeenschap. En ik denk dat dat het mooiste is eigenlijk wat je kunt doen. Wij zijn natuurlijk onderdeel van het dorp, van de gemeente. En dat blijven we graag. Dus ja, dat is voor ons wel heel erg belangrijk. Ja. Die toren, dat was dus 15, 16 jaar geleden, er moest er wat geld bij om de toren op te knappen. Nou, toen zijn er een aantal mensen begonnen, waaronder Bijsterbos die overleden is en Joop Hagen. Joop is nog hier. Ja. Dus die zijn met zuurkoolverkopen begonnen en met snet. En op een gegeven moment is de balkenbrei gekomen en de balkenbreiclub en de kerstmarkt en de kerststal. En zo van de ene in de ander. Ja, nu zijn we eigenlijk wel een begrip op de kerstmarkt in Vaassen. De Bruine Broeders worden wel een beetje genoemd. Bruine broeders. Ja, maar goed, we hebben een paar jaar en we proberen er nog een beetje sfeer van te maken. We zijn een leuke club samen. Wij zijn van de Noni, het damespopkoor. En wij maken de toiletten schoon 3 dagen. Ja, om de 2 uur komt er komen twee nieuwe ploeg en dan gaan we poetsen. Nou, we zijn koffie aan het rondbrengen en naar alle mensen die achter een kraampje staan. Vanuit de organisatie komen jullie brengen in plaats van dat ze het moeten halen? Ja, we doen het voor CVO eigenlijk, van het Wintercafé, die staan hier dan ook. Ja, dan lopen we eigenlijk met chocomel, thee en koffie rond voor iedereen die hier dan achter de kraampje staat. Zodat ze niet zelf naar het Wintercafé hoeven te komen, maar dat we het gewoon komen brengen. Wat spreekt u nu hier het meeste aan? Gewoon de diversiteit van alle dingen die er hangen. Ik zat zelfs te kijken van, ik heb thuis een konijntje, of er een konijntje tussen hing, maar die zie ik niet. Geen konijntje. Ja. En u meneer, misschien neem aan... Ik ben gewoon altijd verbaasd wat je tegenwoordig allemaal al verschillende dingen in de kerstboom hebt. Soms denk ik ook wel, kan het allemaal wel uit? Dat verkoop je toch op een bepaald moment niet meer. Maar ja, het is er wel. Het is er wel, dus het zal ook verkocht worden. Ja, ik denk het ook. En komen jullie ook uit Vaassen? Nee, we komen uit Zwolle. Uit Zwolle. En komt u al vaker naar de kerstmarkt hier in Vaassen? Het is de eerste keer dat we naar de kerstmarkt zijn. We zijn wel eens vaker bij het kasteel om daar een keer een rondje te wandelen. Ook prachtig natuurlijk. En zegt u nu van, dit is wel een kerstmarkt die anders is dan andere? Of zegt u, het lijkt wel op andere kerstmarkten? Nou, hij lijkt op andere kerstmarkten, maar dit vinden we de leukere. Een combinatie van food en veel handwerk van mensen. Dat vinden we de leuke kerstmarkt. We zijn hier bij een ondernemer die op de kerstmarkt staat. Carolien, jij bent van Just See Jewelry. Een hele mond vol. Ja, Volgens mij sta je hier voor het eerste jaar. dat klopt. Wat is je ervaring dag 1 en een beetje? Nou, heel leuk vind ik het in ieder geval. De sfeer is echt top. Ik vind de vrijwilligers ook heel aardig, want gisteren waren er wat opstartproblemen. Maar iedereen is echt heel erg bereid om te helpen, dus dat is echt super. Ja, en ik vond het gisteren echt super gezellig, dus ik heb alleen nog maar meer zin in deze dag. Het zijn wel lange dagen natuurlijk. Heb je ook wel contact met de ondernemers om je heen of is dat wel beperkt? Het is best beperkt. Je spreekt natuurlijk wel je buren, want dat is ook wel gezellig om te weten wie je naast je hebt staan. En de buurman had gisteren niemand om even af te lossen, dus die hebben wij dan even afgelost. En dan ga je toch wel een praatje maken. Ik ben net wel even met mijn moeder de markt over geweest. Dat vond ik ook superleuk. En dan praat je wel even met de mensen, want ze zien dat je geen jas aan hebt. Dus dan weten ze wel dat je hier staat. En dat vond ik wel heel leuk om te weten van, hoe was het gisteren? Wat vinden jullie ervan? Dus dat is wel leuk, ja.
Heel leuk. En heeft er een kraam tussen die je heeft verrast toen je onderweg een rondje maakte dat je dacht, hé, dat is grappig? Nou, ik heb net iets gekocht, dus misschien is dat wel een leuke kraam. Er was iemand die van die vellen van schapen, geloof ik, en zo, allemaal dieren. En die had ook hele mooie sloffen en zo, dus daar trok ik helemaal naartoe, wat lekker warm. En ik heb een nieuwe bank gekocht, dus daar komt het kleedje op. Dus ik vond dat heel leuk. Ja, en verder valt het me op dat er heel veel creatieve ondernemers zijn. Dat vind ik ook altijd heel leuk om te zien. Ja. Toch wel een beetje anders dan andere kerstmarkten. Ja, dat denk ik wel. Want bij andere kerstmarkten, ja, sorry dat ik het zeg, is het wel vaak hetzelfde. En deze markt is echt divers. En dat vind ik heel leuk, want dan heeft iedereen zijn eigen ding. Dat is echt een voordeel, ja. Hiervoor, nou we ruiken het al. Ja, lekker hè? Ja. Kraam met stroopwagens. Ja. Volgens mij ook voor een vereniging. Ja, klopt, voor de korfbalvereniging hier in Vaassen. Ja, en inderdaad, je zegt dat we ruiken het al, maar dat is natuurlijk ook onze unieke verkooptruc. Mensen komen de tent in en die ruiken meteen dat hier wat lekkers te halen is. En de opbrengst inderdaad voor de korfbalvereniging. Ja, klopt. Gisteren was de eerste dag. Hebben jullie toen een goede eerste dag gehad? Ja, zeker. Ja, we merken dat het ieder jaar weer net een beetje meer is dan het jaar ervoor. Dus daar zijn we heel blij mee. Ja. En weet je ook hoeveel jaar jullie nu hier al staan? Ja, sinds 2014. En dat betekent 11 jaar, maar 10 jaar hier op de kerstmarkt. Want er zat natuurlijk een coronajaar in. Dus we hebben dit jaar ook een speciale jubileumactie. En de hoodie is onze speciale prijs die je kunt winnen met de winactie. Ja. Het lijkt een typische kerstmarkt, zoals ze hebben bijvoorbeeld in Duitsland, bekend vanwege de kerstmarkten, maar die sfeer die hangt hier ook. En ik denk dat dat wel uniek is voor een kerstmarkt in Nederland. Ja. En het mooie is, dat hoor ik onderweg steeds, gemaakt door vrijwilligers. Het is toch bijzonder dat het toch wel semi-professioneel is opgezet. Absoluut. Het is, je zou niet denken dat dit door vrijwilligers gedaan is. En dat is heel knap. Klopt. Dus, wij kwamen hier net langslopen en het was heel druk. Dus dat trok eigenlijk onze aandacht van waarom is het daar zo druk? Wat staat er op jullie kraam? Nou, het is uniek, 3D-print door onze 3D-printer thuis. Dus dat maakt het denk ik heel erg uniek voor de mensen hier op de kerstmarkt. Dus, en dat het zo druk is, denk ik. Ja. En het is nu natuurlijk kerst. Wat maken jullie door het jaar heen? Om heel eerlijk te zijn is dit eigenlijk onze eerste testrun. Maar we maken echt van alles. We kunnen ook van alles. Dus mochten mensen eigen designs willen of een idee willen, onze Instagram is ook te volgen. Printnest. En daar kunnen wij alle aanvragen op verwerken. Dus voor nu de kerst, maar in het komende jaar meer. Dus hou het vooral in de gaten. En wat leuk. En jullie zijn familie van elkaar, wat hier nu achter de kraam... Wat hier nu achter de kraam staat is familie, ja. En vrienden. Dus het is gewoon echt een familie/vriendenbedrijf aan het worden. En opgezet vanuit een hobby. Doorgevoerd nu hier naar de kerstmarkt in Vaassen. Ja. Superleuk. En waar komen jullie vandaan? Uit de buurt wel? Apeldoorn, ja. Dat is inderdaad in de buurt. Nou had ik net een vraag in mijn hoofd en nou weet ik hem natuurlijk niet meer. Lastig dan, hè? Ik ben benieuwd wat jij zelf van de kerstmarkt hier vindt. Nou, ik ben er gisteren toevallig op geweest en even doorgelopen. Ik vind het een hele gezellige sfeer. En vooral ook richting het kasteel, richting de avond, de lichtjes. Ja, het voelt gewoon gezellig. En er is curryworst, dus daar ben ik... Ja, dat staat voor de kerstmarkt, toch? Dus dat is echt top.